Ja, die. Ja, nog 1. En dan 4 doe ik maar heel zachtjes. Het draait om de zogenaamde Epifora-methode, mooi betocht door Hans Timmerman. Het is een methode die bij gewoon lieken te werken. Ik heb 3 behandelingen gehad en daar zit dan 2 weken tussen. Waardoor je dus die 2 weken lang thuis oefent. Dan merk je gewoon verbetering. Wat je hier ziet is het doorsneden van een hoofd. En in de Epifora-methode hebben we het met name over dat er in een deel van het brein, achter in het hoofd, dat daar soms te weinig bloed in stroomt. Dus het kan zomaar zijn dat je in dit deel van het brein te weinig bloed krijgt op het moment dat je houding onderuit gaat. Bijvoorbeeld bij COVID, als je hoofdpijn hebt. Wat maar die methode dus dienen wordt, is bloedbaan vrijmaken, zodat de hersens meer zuurstof krijgen via het bloed. Het werkt. Ja, maar niet bij iedereen. Als we het hebben over post-COVID. Ja, ik merk nu na heel wat weken merk ik dat de energie weer terugkomt. Alleen nu is het dus de balans vinden met mijn energie die ik weer voel. Met mijn energiebalans die ik dus met mijn long COVID heb. Wat kan ik en wat wil ik? Want soms wil ik dus weer te veel. En daar luidt ik weer een gevaar, weer Timmerman. De meeste mensen die zetten via Epifora het lichaam in een herstelstand. En dan begint het herstelproces. Waarbij ik altijd aangeef, als je met zo'n hoofd rondloopt, zonder dat je het weet, kun je het lichaam niet vertrouwen op de signalen. Maar als je het goed opent en draineert en je brein wordt weer goed doorbloed, dan kan je het lichaam weer gaan vertrouwen. En dat is de juiste start uit het post-COVID-syndroom. Nicole hier een soort klachten. Van pineholle naar het net sliepen kind. Stadig gewoon rekken ze die nog al je kwijt. Het is weer een soort lucht in mijn hoofd. Het is weer, zeker als ik de oefeningen doe, de banen worden vrijgemaakt en het wordt gewoon helder in mijn hoofd.